Professionele golfers prijzen banen Gijsteren. Eerste beursvloer in Venray. Het is vandaag 20 juni. Dit is het Pelemaasjournaal. Golf en Country Club Gijsteren staat deze dagen in het teken van het Nationaal Open Matchplay. Een golftoernooi voor professionals en amateurs. Het toernooi wordt voor de 26e keer in Gijsteren georganiseerd. Initiatiefnemer van het toernooi is Bertus van Mook uit Wansum. Hij heeft lange tijd als teaching pro op de golfclub in Gijsteren gewerkt en heeft ook meegewerkt aan de opzet van de kampioenschappen. Wij speelden het kampioenschap van Nederland. Dat wordt elk jaar op een andere golfclub gespeeld. En toen zeiden de pro's, de professionals dus, die zeiden, god, hier moest elk jaar zo'n toernooi zijn. Ik zeg, nou ja, dat kan alleen maar als het matchplay georganiseerd wordt. En toen zijn we met een paar mensen bij elkaar gaan zitten. En toen hebben we op deze manier het matchplay georganiseerd. En dat is nog steeds zo. Matchplay is een variant van golf waarbij elke gespeelde hole een wedstrijd op zich is. De golfer die op een hole het minste aantal slagen heeft gespeeld, heeft de hole gewonnen. Wie uiteindelijk de meeste holes van de in totaal 18 heeft gewonnen, is daarmee ook de winnaar van de matchplay. Van Mook komt als oud teaching pro in Gijsteren nog iedere dag op de golfclub. Hij vindt het bijzonder dat het toernooi na 26 jaar nog steeds zo goed loopt. En dat komt volgens hem mede door de locatie in Gijsteren die gunstig is voor het spelen van golf. Het heeft een paar voordelen. Rustig, niet aan grote wegen, geen vliegtuigen in de buurt. Altijd is die rustig. Een van de professionele golfers die deelneemt aan dit toernooi is Fernand Oster. Deze 25-jarige golfer uit Grubbevorst speelt sinds 2012 op professioneel niveau en reist op dit moment door Europa en Afrika om mee te doen aan toernooien. Ondanks dat Fernand op allerlei plekken in de wereld komt, is het Nationaal Open Matchplay in Gijsteren voor hem ook een bijzonder toernooi. Nou, vooral ook omdat het uit de regio is. Ik woon niet 20 minuten hier vandaan. Dat maakt natuurlijk extra speciaal. Ik train hier ook vrij veel. Ik ken best veel mensen hier en dat maakt natuurlijk tot een speciale gelegenheid. De golfer uit Grubbevorst heeft al een aantal keren meegedaan aan het evenement. Zijn hoogste prestatie is het behalen van de kwartfinale. Dit jaar hoopt hij nog beter te presteren. Ik wil natuurlijk verder komen dan de jaren daarvoor. Het liefst proberen toch wel de halffinale, de finale te halen. Maar vandaag eerst concentreren op de eerste ronde en dan vanuit daar verder gaan. Om goede prestaties te kunnen leveren is de conditie van een baan van groot belang. De golfclub in Gijsteren staat bekend om goed onderhoud van de banen. In totaal werken 5 mensen fulltime aan het onderhoud. En daar komt veel bij kijken. Veel maaiwerk natuurlijk. Maar daarlangs bemesten, beregenen, beluchten, bezanden, verticuteren, noem maar op. Alles wat ook voor een gazon gebeurt, alleen dan vele malen meer en op andere maaihoogtes. Tijdens het Nationaal Open Matchplay gaan de greenkeepers om 5 uur 's ochtends al aan de slag om de holes voor te bereiden op de wedstrijden. Want het intensieve gebruik van de golfbanen betekent ook intensief onderhoud. Dit is voor ons een piekmoment, maar daarlangs is het een moment waar we met z'n allen eigenlijk wel naar uitkijken. Dit is hard werken, maar je geniet wel van de uitstraling van het toernooi. Zaterdag worden de finales van het toernooi gespeeld. Bezoekers zijn welkom om te komen kijken. De finale begint om 12 uur 's middags. De eerste beursvloer Venray vond gistermiddag plaats in het gemeentehuis. De beursvloer is een antwoord op maatschappelijk betrokken ondernemen en geeft nieuwe vormen van samenwerken in Venray een kans. De beursvloer wordt inmiddels door heel Nederland georganiseerd en krijgt daardoor meer bekendheid. Overal in Nederland is bewezen dat dit een geweldig evenement is, een geweldig succesvol iets, wat heel veel bijdraagt aan onderlinge verhoudingen tussen verenigingen, organisaties, maar ook bedrijven. Dus het kan een grote meerwaarde hebben voor de Venrayse samenleving. Landelijk is het al op heel veel plaatsen gedaan met grote successen. En nu hebben we in Venray samen met Wonen Limburg kwam eigenlijk met het initiatief om dit in Venray te doen. Hebben we dat samen opgepakt. De Synthese Wonen Limburg hebben een werkgroep geformeerd. En het is met name om
organisaties en bedrijven en verschillende partijen in Venray dichter bij elkaar te brengen. De bedoeling is dat er onderhandeld wordt over vraag en aanbod. Deze matches zijn divers. Het kan zijn dat een club zegt van nou, wij hebben een gratis ruimte. Maar wij vragen wel, wij zouden graag bij een evenement wat hulp hebben van andere mensen, zodat ons evenement slaagt. Een boekhoudkantoor kan zeggen van nou, een boekhouder van een vereniging willen wij graag ondersteunen en de boekhoudkundige trucs leren. En daarvoor in de plaats kan een vereniging bijvoorbeeld weer een hele leuke dag bezorgen voor de personeelsdag van dat boekhoudbureau. Of het serveren van koffie op een gelegenheid tegenover advies op financieel gebied voor een vereniging. Nou ja, van allerlei van dat soort dingen. Door een verdeling van de ruimte in werkgebieden en met behulp van Hoek Vrouwen en Mannen wordt na een onderhandeling de match vastgelegd bij de notaris. De bedoeling van de hoekvrouwen, 2 zijn het er en 2 mannen, is om de mensen met een match te laten maken. Dus als ze er zelf niet uitkomen, ze daarbij te helpen, het formulier in te vullen. Wij hebben een match gemaakt op het gebied van een locatie waar wij als Gave Dingen Doen organisatie naar op zoek zijn. En die locatie hebben wij gevonden in de Kempaan. En daar musiceert het koor Ars Musica. En wij kunnen Ars Musica een creatieve sessie bieden om hun te begeleiden op het gebied van hun PR, marketing en communicatie. De eerste beursvloer biedt perspectieven voor de toekomst. Nou, we zijn blij met de opkomst, want het is inderdaad een eerste keer. Mensen weten niet wat het is. Ook als je het uitlegt, krijg je nog niet echt een beeld erbij. Goed, we zitten nu na een kwartiertje op een matches ter waarde van €3000. Dus we hopen dat dit volgend jaar weer wordt opgepikt en weer wordt georganiseerd in ieder geval. Het evenement werd afgesloten met positieve resultaten en de taxatiewaarde van de gesloten matches bedroeg ongeveer €19.000. Tot zover het Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot met zaterdag 6 uur 's avonds. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het droog. Er kunnen enkele mistbanken ontstaan. Morgen start de zomer met droog weer en vrij veel bewolking. Alleen tijdens zonnige periode wordt het ongeveer 20 graden. Zondag blijft het overwegend droog. Bedankt voor het kijken en een prettig weekend.